welkom. Fijn dat je er bent. Ja. Ik wil graag aan je vragen wat je persoonlijke ervaringen zijn met de coronacrisis die nu al ruim een jaar duurt. Ja, ik heb vorig jaar natuurlijk ook hier gezeten, hè, en toen vonden we het al niks, want het is natuurlijk toch zo dat het belangrijk is om contact met elkaar te hebben. En zeker als raadslid vind ik dat dat is een groot gemis op dit moment. En ik zie er echt naar uit dat wij elkaar weer tegen gaan komen. Ondanks het feit dat het gewoon doorgaat en dat we ons allemaal goed hebben aangepast en dat op zich beslissingen ook digitaal genomen kunnen worden, vind ik het toch prettiger als we weer contact met elkaar hebben. Gewoon omdat eigenlijk soms in het informele contact wat je rondom een vergadering hebt ook heel veel besproken wordt en waar je voornamelijk op de relatie werkt, wat je niet hebt op digitale manier. Mm-hmm. Ja. Ja. En persoonlijk, gewoon in je persoonlijke leven, hoe heb je dat ervaren? Ja, dat vind ik ook heel lastig hoor, want ik heb de afgelopen tijd ook, je zit veel op mekaars lip. Je bent thuis, alleen maar thuis aan het werk, weinig contact met de collega's, dat mis ik echt. En ook met je familie moet je uitkijken, ja. Vooral met kwetsbare groepen. Mijn tweede ouders, noem ik ze maar even, zijn oom en tante van mij. Die hebben vorig jaar ook corona gehad. Dat was echt schrikken. Ik was echt bang van, oh jee. He, ze waren 85 en 82. En dan denk je, wat gaat dit met ze doen? Ja. En dat vond ik heel moeilijk. En ze zijn er heel goed doorheen gekomen. Oh, ze zijn even eigenlijk niet meer dan een griepje ziek geweest. Fijn. En daar ben ik heel erg blij mee. Inmiddels zijn ze ingeënt. Dus je weet dat je ze een keer gaat verliezen. Maar ik zou het wel heel erg verschrikkelijk hebben gevonden als dat gebeurd was. Als het aan corona was. Ja. En ook een vriendin verloren vorig jaar. Ja, dan moet je dan digitaal afscheid van nemen. Dat vind ik hele moeilijke dingen. Ja, dat zijn hele lastige zaken. Ja. Dus wat mij betreft, hoe eerder het voorbij is, hoe beter. Ja. En welke problemen zie je op dit moment nog in Zuidwest-Friesland als gevolg van de coronacrisis? Ik zie natuurlijk heel veel problemen bij onze ondernemers. Hè. De ondernemers die, als ik nu in de winkelstraten kijk, gisteren was het behoorlijk druk. Hè. En ik kom dan uit Sneek. Het was in Sneek behoorlijk druk op straat. Wachtrijen voor de winkels, je ziet dat iedereen toch weer graag wil. De terrassen waren open. Het is natuurlijk niet echt terras weer onder de 10 graden. En toch willen mensen zo graag dat dat weer gebeurt. Alleen het is nog behelpen. Hè. De horecazaken mogen wel het terras open. Het is al iets. Ze kunnen weer los, ze zijn blij, maar de zaken mogen nog niet echt open. Je kunt niet echt uit eten. De winkels mogen natuurlijk maar een beperkt aantal mensen binnen. Er zijn nog steeds zaken, zoals sportzaken enzovoort. Sportscholen die niet open mogen. Het is niet alleen... je wordt gecompenseerd financieel, zoveel mogelijk. Maar je bent ondernemer om het ondernemen en niet om stil thuis te zitten. Dus dat langzamerhand kruipen die mensen ook tegen het behang op en vinden dat verschrikkelijk. Ja. En daar heb ik echt heel veel mee te doen. Contact met kermissen bijvoorbeeld, dat is ook zoiets. We hebben vorig jaar in Zuidwest gelukkig nog de kermis door laten gaan. Maar eigenlijk is dat ook zo'n probleem, dat geweerd wordt, ook voor mensenmassa's enzovoort. Ja. Dus daar heb ik heel erg mee te doen. Ja, vind ik heel erg moeilijk. En als raadslid kun je daar dan ook nog iets in betekenen? Of? Ja, we hebben vorig jaar nog wel even ook over de terrassen gehad. Want de terrassen zijn vorig jaar uitgebreid om de mensen toch een kans te geven om extra inkomsten te genereren. En toen hebben wij nog vragen gesteld. We kregen ook wat door dat er ook tussen twee soorten ondernemers, de horecaondernemers en de marktkooplieden, problemen waren. Waarvan wij dachten van jongens, elkaar wat gunnen. Er moet toch een plek voor iedereen zijn. En dat we nog vragen hebben gesteld, want we wilden heel graag dat de horeca gewoon door kon gaan met de terrassen. Dat is niet gebeurd. Eigenlijk moesten we op een gegeven moment echt alles dicht. En dan houdt het ook weer op met de terrassen. Ja. Want dan is het landelijke bestuur, die is toch de baas. Daar moet je dan toch naar leven. Ja, en ik ga er ook vanuit dat zij het beste weten. Want wij kunnen natuurlijk op lokaal niveau bekijken en het heel sneu vinden dat die mensen... Maar als je ook kijkt naar de ziekenhuizen, hoe vol die hebben gelegen. Ik heb onlangs net zelf een operatie gehad waar je best wel een beetje bang bent dat het niet door kan gaan. Ja. Omdat corona weer begon op te spelen. En op een manier dat je eigenlijk iedere keer een beetje angstvallig in de gaten hield hoeveel mensen in het ziekenhuis waren opgenomen. Want het kan best zijn dat de zorg dan afgeschaald wordt. Ja. En dat is dat, en nou had ik niet direct levensbedreigend in mijn ogen, maar er zijn mensen die dat wel hebben.
En best wel heel erg bang zijn dat ze niet geholpen worden. En heb je daar wat van gemerkt in het ziekenhuis? Nee, eigenlijk in het ziekenhuis niet. Maar dat komt omdat de corona-afdeling en de gewone verpleegafdelingen helemaal van elkaar gescheiden zijn. Hè, dus, goede zaak. Maar ja, je merkt dat ook bij anderen. Ik heb een vriendin, die hebben ze net borstkanker bij geconstateerd. En die is dan wel heel erg bang dat ze niet geholpen werd. En de arts heeft haar verzekerd van, we gaan je helpen. Ja. Hè, dit mag gewoon niet blijven liggen. Nee. Maar daardoor weet je wel dat de druk enorm hoog is. Je kunt gewoon op een gegeven moment niet meer dan je best doen. Ook als verpleging. Ik denk dat het daar voornamelijk op vast zit. Ja, en het was niet zo dat er veel minder verpleegkundigen beschikbaar waren voor de verzorging. Nee, wat ik wel vond dat het rustig was. Dat zeiden ze ook, van je hebt wel wat minder patiënten. Want heel veel IC-bedden zijn natuurlijk bezet. En dan moet er altijd, als je geopereerd wordt, moet er altijd een IC-bed beschikbaar zijn. Mocht er iets gebeuren, moet jij wel naar die IC kunnen. Ja. Dus daarom moet je altijd een bed hebben. En dat is het. Dus het was relatief rustig in het ziekenhuis. Het wordt echt wel gekeken naar, kun je nog even wachten? Of is het nu wel belangrijk dat je nu geholpen wordt? Gelukkig, als er echt spoed is, dan word je geholpen. Maar dat is natuurlijk wel de angst dat je straks keuzes moet gaan maken. En dat is de grootste leidraad, denk ik, waarom landelijk besloten heeft van gooi je toch de boel dicht. Ja, en daar heeft lokale politiek geen invloed op. Nee, maar ook niet omdat wij de kennis niet hebben. Nee. Want het RIVM, er zijn zoveel dingen die bij elkaar komen met inenten, met besmettingen, met de IC's. Daar zitten mensen in een team en die weten waar ze het over hebben. En daar vertrouw ik op. Ja, ja. En de komende zomer zullen er weer heel veel binnenlandse toeristen naar Zuidwest-Friesland komen. Ja. Want we hebben natuurlijk een prachtige toeristische gemeente. Ja. Vorig jaar was het al behoorlijk druk. Ja. En hoe zie je dat het komende seizoen, zomerseizoen? Nou, we hebben het heel druk gehad, wat natuurlijk heel mooi was voor onze bedrijven. Hè? Voor het recreatiebedrijf, maar ook de horeca. In die zin is er nog flink wat ingehaald. Aan omzet wat verloren was, hebben ze toen flink kunnen aanhalen. En ik hoop dat dat dit jaar ook weer gebeurt. Mensen naar het buitenland willen natuurlijk allemaal dolgraag ook weer naar het buitenland. Of dat al lukt, dat is natuurlijk, en dat is niet alleen afhankelijk van hoe de situatie in Nederland is, nee, maar ook de landen niet waar je naartoe gaat. Ja. Want Frankrijk heeft bijvoorbeeld nog tot 9 juni de grenzen eigenlijk dicht voor toerisme. Ja, dus het is afhankelijk van de beslissingen ook in de vakantielanden wat er gaat gebeuren. Ja. Aan de andere kant kunnen mensen ook zeggen, ik ga voor zeker, ik boek wat hier in Nederland, want dan kan ik in ieder geval weg. Je ziet dat de vakantiehuisjes echt allemaal volgeboekt zijn. Ja. Het is ongelooflijk, het is niet mijn vakantie. Ik heb ook gehoord dat het nu ook alweer helemaal volgeboekt zit. Wij zijn er blij mee in Friesland, in Zeemalen, Zuidwest-Friesland, waar we een recreatiegemeente zijn. Ik denk dat het een hele mooie kans is voor alle recreatiebedrijven en horeca om toch weer een beetje in te halen. Ja. En je verwacht niet dat het zo druk wordt, dat mensen veel te dicht bij elkaar zitten, dat de hitte en de alcohol en die grote mensenmassa's problemen gaan veroorzaken? Nou, ik hoop eigenlijk voor dat we echt aan de grote vakantie toe zijn, en dat is in de tweede week van juli. Dat toch de meeste mensen ingeënt zijn en dat we niet meer die risico's lopen. Yeah. En dat ze in ieder geval hun eerste prik hebben gehad. En we hebben vorig jaar ook gezien dat naarmate het een beetje meer naar de zomer toe ging, dat de aantal besmettingen ook kleiner werd. Zelf heb ik toch wel het idee dat in de buitenlucht minder kans is op besmetting dan binnen. Ik heb het idee dat dat allemaal wel goed gaat komen. En dat jongeren ook weer losgaan en weer naar buiten gaan en gaan drinken. Dat zal gebeuren, maar ik hoop dat door de bescherming van de vaccinatie, dat we daardoor wel weer meer vrijheden hebben. En vorig jaar is het goed gegaan, dus ik hoop eigenlijk dit jaar weer. En als het veel buiten gebeurt, denk ik dat het toch wel wat meevalt. We hebben natuurlijk allemaal met angst en beven ook met Koningsdag gezien, dat mensen toch bij elkaar gingen zitten enzovoort. Maar zodra het een beetje in de buitenlucht gebeurt, heb ik nog niet vernomen. Want vorig jaar toen ik hier zat, toen hadden we net een dat verhaal gehad van, volgens mij, van die demonstratie in Amsterdam. In Amsterdam, ja. En dat je denkt van, goh, mensen, waarom doe je zo gek? Maar naar mijn weten zijn daar geen noemenswaardige hoge pieken aan besmettingen uitgekomen, omdat het toch buiten was. Mm-hmm. Dus laten we hopen dat dat nu ook zo is. En ja, je moet op een gegeven moment ook weer een beetje gaan leven om te kijken hoe het gaat. Ja, ja. Zo is het. Ja, ja. En straks gaan we uit deze crisis komen. Ja. En is daar een bepaalde strategie voor bedacht in het Zuidwest-Friesland? Op
op economisch gebied, sociaal, maatschappelijk. Ja, we zijn natuurlijk wel heel erg bezig om ook inderdaad die horecaondernemers te willen te zijn, de grotere terrassen aan te houden. Dat ze toch weer een beetje goed kunnen maken van wat verloren is. Hoe kun je ondernemers helpen? Hoe kun je zorgen dat het ondernemersklimaat ook goed is? Ik denk tegelijkertijd dat je ook goed aan de zorg moet blijven denken. Dat het behapbaar blijft voor die mensen. Dat die straks ook weer een beetje naar normale werk toe kunnen. En niet continu zo onder druk moeten staan. Maar goed, ook die mensen hebben vakantie nodig. Die hopen we natuurlijk graag hier te hebben. En dat ze lekker... We hebben hier natuurlijk ruimte in Friesland. Het is natuurlijk anders dan in Amsterdam. Als het zondag mooi weer wordt, dan hebben wij ruimte in Amsterdam. Zit je toch met elkaar, ga je naar een park, maar dan is het hele park vol. Dus dat hebben wij niet zo gauw in Friesland. Nee, dat is waar. Nee. En als je op een bootje zit, dan heb je tussen je eigen bootje en een ander bootje altijd nog wel een ander. Daarom. En we hebben in Zuidwest-Friesland ook wel een hoog aantal besmettingen gehad op een gegeven moment vorig jaar. Maar ik denk dat het niet kwam door de zomer of door de bootjes of door het recreatie. Dat is echt wel meegevallen. Ja. Ik weet dat ik vorig jaar iemand voor de Pasen sprak, die was erg bang dat de Duitsers was niet verboden om hier naartoe te komen. En die belde mij en die was echt bang van, nou ja, die halen de supermarkten zo leeg en hebben wij niks meer. Het wordt hartstikke druk. En toen zei ik, nou, dat zal toch wel meevallen, want hier zijn ook de openbare toiletgebouwen gesloten. Dus je moet eigenlijk wel een boot met alle faciliteiten hebben. Ja. Of je moet een huisje hebben, want anders kom je hier niet. En bovendien zullen er ook Duitsers zijn die zeggen, ja, waarom zou ik naar Nederland gaan? Dan heb ik het in Duitsland misschien wel beter. Ja. Omdat dat verhaal toen van die IC's kwam. Ja. Dus ik heb het idee dat het helemaal niet zo'n enorme toeloop zou zijn. En nou, dat bleek ook angst voor niks. Het is allemaal goed gegaan. Ja, ik ben positief ingesteld. Ik ga er echt vanuit dat wij een mooie zomer tegemoet gaan. En dat wij al die toeristen hier kunnen laten zien hoe mooie gemeente wij hebben. Ja. En word je nog veel gebeld door inwoners of door ondernemers vragen? Net ook weer gisteren iemand die een hele app stuurde. Maar dat is het negatieve verhaal. Hè? Mensen die echt absoluut niet geloven in het virus. En die hebben ook rond de verkiezingen gehad. Ik krijg natuurlijk ondernemers aan de telefoon. Mensen die zeggen, joh, maar ik kan echt wel garanderen dat 1,5 meter, ik zit buiten, waarom mag ik nou niet? Goed, het seizoen begint weer. Ik verwacht eigenlijk binnenkort ook alweer een telefoontje van mogen we weer. Maar ik denk dat dat straks wel gauw versoepeld zal worden, omdat dat inderdaad wel kan. Ja. We mogen alweer zonder afspraak winkelen. Ja, en ondernemers zijn wel bezig met de toekomst. Dus we hopen wel zoveel mogelijk mee te kunnen denken natuurlijk, om hen goed te kunnen faciliteren in dat verhaal. Ja. Mensen zijn op andere manieren bezig gegaan. Als jij je bedrijf niet kunt runnen, dan heb je nu eens tijd om na te denken, wat wil je met de toekomst? Ja. Wat kunnen we misschien met elkaar eens gaan praten? Wat willen we voor ons gebied? Een mooi voorbeeld is het verhaal van de potten. Waar een nieuw plan is neergelegd, de visie op de potten eigenlijk, hoe dat met toerisme en recreatie moet in de komende periode. Ja, die mensen hebben daar hun energie in kwijtgekund. En wij zijn er dan om te zorgen dat het straks, als het zo gedragen wordt, om te kijken of we dat mogelijk kunnen maken, of we dat een boost kunnen geven. En denk je dat de coronacrisis, de pandemie, nog invloed heeft op hoe het er over 3-4 jaar uit gaat zien? Ik denk, dat heb ik toen ook gezegd, ik denk dat het menselijk geheugen ook zo is dat als we zometeen weer alles kunnen, dat het ook weer snel vergeten is. We vergeten niet, maar dat je wel weer heel snel in de vaart der volkeren meegaat. Nu zitten we nog met alle beperkingen, maar ik denk dat het ook heel snel went als we de vrijheden weer hebben. Je ziet het, de winkels zijn nou open, staan alweer in de rij, iedereen vindt het leuk. De economie zal ook, mensen hebben nu heel veel gespaard, maar zullen echt gaan uitgeven. We willen natuurlijk ook allemaal weer dat het leuk wordt. We willen ook allemaal weer dingetjes kopen. We willen ook lekker weer op het terras zitten. En dus in die zin zeg ik, als de ondernemers er klaar voor zijn, kan het ook wel eens heel positief uitpakken. Ja. En dat is natuurlijk ook te hopen. We mogen qua economie ook wel weer wat groeien. Na alle uitgaven die we hebben gedaan, hoop ik echt dat weer een beetje recht trekt na deze periode. Ja. We hebben het allemaal nodig ook. Oh ja. Zowel gevoelsmatig, maar ook economisch gezien. Ja, absoluut. Ja. En wat zie je als de grootste taak van de gemeente voor de komende jaren?
als we dan nog in de corona doortrekken, is echt inderdaad om te kijken of we die ondernemers weer die boost kunnen geven. Maar er zijn ook ondernemers die bijvoorbeeld net begonnen waren, die het echt heel erg moeilijk hebben. Mensen die we willen starten met een bedrijf. Dus daar moeten we goed voor openstaan. En hoe dan? Openstaan? Wat zie je dan? Ja, te proberen inderdaad niet in wat niet mag te denken, maar wat te kijken wat mogelijk is. Ja. En natuurlijk moet je daar alle dingen met meewegen tegenwoordig. Hè. We hebben ook net een nieuwe omgevingsvisie aangenomen, waarin ook duidelijk wel de kaders zijn meegegeven. Hè, maar we hebben ook duidelijk met de omgevingswet gezegd, ja mits. Hè. Dus dat wil zeggen, sta daar open voor. Ga kijken naar de mogelijkheden. Zeg niet van, als je bedrijf zo doet, dan kan het niet. Nee, ga kijken hoe het dan wel kan. Hè, dat is een belangrijke taak voor de gemeente. Niet op de wet gaan zitten, maar kijken hoe het wel kan. En hoe je mensen goed kunt laten ondernemen. Maar het is ook wij zijn ook een gemeente waar is gezegd het prettig wonen, werken en leven en recreëren. Woningbouw is een belangrijk item natuurlijk. Waar we mee bezig moeten. Hè? We willen mensen hier ook houden. En het kan wel eens een gevolg van de coronacrisis zijn dat er meer mensen hier in onze gemeente willen wonen. Want de afstand is tegenwoordig niet meer zo'n probleem. Als je in Amsterdam werkt, kun je hier gaan wonen. En zeker als dat digitaal werken nog een beetje blijft. En is de gemeente daar al op ingericht? We zijn druk bezig met die woningbouw. Het is natuurlijk een behoefte die er algemeen is. Het is trouwens landelijk. Daar zijn wij als gemeente geen uitzondering op. En we maken daar gelukkig stappen in de woningbouw. En dat is heel belangrijk. Qua zorg ook dat we hier het goed voor elkaar hebben. Dat zijn allemaal dingen, dat is nu al, dat is gewoon ongoing business. Maar met name na de corona, kijken of we inderdaad nieuwe inwoners krijgen, of we daar genoeg huizen voor hebben. De ondernemers goed, als we zometeen een boost krijgen in het toerisme, hoe houden we dat vast na de corona? Want het kan natuurlijk nu zijn dat mensen komen omdat ze niet naar het buitenland kunnen. Maar misschien zien ze ook wel hoe mooi het hier is. En als raadslid, welke invloed heb je daarop? Kun je daarop in? Wij kunnen natuurlijk heel goed kijken naar de bedrijven die bijvoorbeeld met bestemmingsplannen of beleid aanpassen. Dat je inderdaad gaat kijken wat is mogelijk. Straks krijgen we inderdaad bijvoorbeeld het visiedocument van de Potten voor ons. Ga goed kijken of dit de goede weg is. En dat het ook ondersteund wordt door de ondernemers. Hoe we dat ook kunnen zorgen dat het mogelijk maakt. Hoe we dat mogelijk kunnen maken. Daar speelt de raad wel een belangrijke rol in, om daar open voor te staan. En niet alleen in beperkingen te denken, maar vooral in mogelijkheden. Ja. Denk je wat kan en niet en wat niet? Ja, we hebben natuurlijk veel meer opgaven, waaronder ook bijvoorbeeld klimaatopgaven. Daar moet de recreatie ook wel weer binnen passen. Maar laten we dan goed kijken wat kan, wat wel kan. En niet van roepen, maar het kan niet. En daarmee is het klaar. Dan gewoon kijken wat wel kan en met elkaar de schouders eronder en hier een fantastische gemeente van maken. Ja. Als het niet zo kan, hoe kan het dan wel? Ja, hoe kan het dan wel? Ja, dus niet zeggen het kan niet, het is nog wel eens gebeurd. Maar gewoon kijken hoe kan het wel en hoe kunnen we daar met elkaar uitkomen. Dus dat lijkt me een mooie opgave. En dat ook inderdaad met onze inwoners te doen. Participatie wordt natuurlijk ook een heel belangrijk item. We moeten het ook niet heilig maken, maar het is wel belangrijk dat mensen die bij elkaar leven, als er dingen gebeuren op economisch gebied of op bedrijvengebied, dat mensen daar ook achter kunnen staan. Mm-hmm. Ja. Oké. Dankjewel. Graag gedaan.